Vandaag voer ik een kruipruimte inspectie uit op de Linnaeusstraat. Ik lig hier lekker tussen de chips. Dat is natuurlijk een comfortabele manier van kruipruimte inspecteren. Al een groot nadeel is natuurlijk dat alle leidingen die over de grond lopen, die zie je niet. En je kunt ook niet zien of ze lekken. In dit geval lopen de meeste leidingen netjes gebeugeld over de balklagen. Dus dat kan ik goed inspecteren. Er schijnt hier sprake van optrekkend vocht te zijn. En door de kruipruimte fysiek door te tijgeren, kom je erachter wat er aan de hand is. Dat is ook echt de enige manier.